De structurele verbeteringen voor de landen zijn er altijd nodig. En natuurlijk waren we er, Nederland, in de tijden van de coronapandemie. En gelukkig hebben we ook herfinancieringsafspraken kunnen maken. En ik ben blij met de landspakketten die we hebben gemaakt. Met het breed gedragen besef dat we samen moeten werken. Dat die afspraak die we gemaakt hebben, dat we er in moeilijke tijden voor elkaar zullen zijn, natuurlijk ook een verantwoordelijkheid biedt aan alle kanten. Niet alleen maar dat je er bent in moeilijke tijden, maar ook dat er vanuit de landen hard gewerkt wordt aan het zorgen dat de economie wordt versterkt. Dat er hervormingen worden ingevoerd op het gebied van belastingen en bijvoorbeeld ook het verbeteren van het onderwijs. En ik ben blij dat we steeds meer van die resultaten ook concreet en tastbaar zien. Overheidsfinanciën op orde komen en dat er ook daadwerkelijk wordt gewerkt aan het versterken van de economische ontwikkeling. Maar ook daar is nog wel veel werk te doen. Sterker nog, er is nog veel werk te doen, zowel op Caribisch Nederland als in de landen. En ik vind het belangrijk dat in de komende maanden dat ook doorgezet blijft worden. Dat zal ik in ieder geval doen, zolang als ik er nog ben met alles wat ik in me heb. Meer zorgen voor die economische groei en gelukkig ook de introductie van die koninkrijksbeurs, waarbij, en Robert Dijkgraaf komt volgens mij morgen ook hier in het programma, zo'n 120 studenten op uitwisseling of stage kunnen. Kennis kunnen maken met studeren en werken in Nederland, maar ook met dan weer de terugkomst en terugkeer naar het Caribisch gebied. We gaan er natuurlijk ook voor zorgen dat dit kabinet nog de laatste thema's oppakt rondom de erkenning van Papiamentu. Het beschermen daarvan. En dat kan door het Europees handvest ook verder uit te breiden. In de komende maanden willen we ook graag dat de bestuursakkoorden met Caribisch Nederland verder worden uitgewerkt. En we moeten er nog eentje afsluiten met Bonaire. Hopelijk gaat dat snel gebeuren. Begin volgend jaar gaan we verder met de Wolbes-Finbes. De wet die de verhoudingen financieel en bestuurlijk met de eilanden van Caribisch Nederland regelt. We gaan aan de slag met het zorgen dat er een herdenkingscomité voor het hele Koninkrijk komt en voor Suriname op het gebied van slavernijverleden. We organiseren nog een koninkrijksconferentie met de landen om met elkaar te spreken over van die thema's die eigenlijk nog steeds bovenop de zeven liggen. Hoe moeten we met elkaar op de beste manier in de komende jaren samen blijven werken? Wat gaan we doen met bijvoorbeeld zo'n thema als de geschillenregeling? En wij willen vooral ook zorgen dat we in de komende jaren die herfinancieringsafspraak met Curaçao en Sint Maarten nog weer verlengen, want die is er uiteindelijk maar voor 1 jaar. En natuurlijk moet er op Curaçao nog een afspraak worden gemaakt, een duurzame oplossing voor de ENIA-problematiek, om te zorgen dat ook de pensioengerechtigden daar rustig kunnen zijn over hun toekomstige pensioen. Er is dus in de komende tijd nog veel te doen en daar ga ik graag mee aan de slag. Maar er is ook nog een periode van een nieuw kabinet. En ik vind het belangrijk dat we dan een paar dingen, en die wil ik dan ook graag aan mijn opvolgers meegeven, aan een opvolgend kabinet, in de gaten blijven houden. Dat we door blijven gaan met elkaar samenwerken op de basis van vertrouwen en respect. Dat we zorgen dat er structurele financiering komt voor de structurele taken in Caribisch Nederland. Dat we zorgen dat vooral economische groei en ontwikkeling met de landen een thema wordt waarin we veel harder gaan samenwerken. Op basis van bijvoorbeeld het groeifonds wat nu open staat en de regelingen voor duurzame energie. Dat we zorgen dat er meer ruimte komt voor eenheid en zelfstandigheid. Want die twee zijn wat mij betreft aan elkaar verbonden. En dat we vooral doorgaan met elkaar samen te werken, het leven voor iedereen in het Koninkrijk beter te maken. Waar je ook je wieg staat, het is ontzettend belangrijk dat ieder kind van ieder eiland de kans krijgt om zich naar alle mogelijkheden te ontplooien.